Het is woensdag 8 oktober. En dat is de dag dat voor de eerste keer spaarders echt niet meer bij hun spaargeld kunnen komen. Maar IJsland is failliet. IJsland, nou ja, het gaat om de eerste 20.000 Failliet is euro. failliet. Ja. Nee, Geld is op. de vraag is of ze... Er is geen geld meer daar. Nou ja, ik zat ook al te denken, we hebben eigenlijk een mega aan tafel. Ja, zeg het eens. En ons Nederlands elftal voetbalt zaterdag in IJsland. En ik dacht, ja, dan kunnen ze met tassen met geld terugkomen. Nee, maar ja. nee, laat ik zeggen, serieus. Er is natuurlijk nog steeds geld, maar de vraag is of ze aan alle verplichtingen kunnen voldoen. Gaan alle ministers en staatssecretarissen nu massaal hun rekening overmaken naar ABN AMRO? Met dank aan Wouter en dan een glaasje champagne erbij? Nee. En dat doet mij een beetje denken aan de Ted de Braak show, waarbij je stokken moest vangen, maar niet wist waar ze vielen. Maar er valt elke dag weer ergens iets om. En dat betekent dus dat die kredietcrisis, die is buitengewoon serieus. En je ziet op dit moment nog niet goed welke banken liquiditeitsproblemen hebben. En dat kan volgende week anders zijn. En je ziet ook dat de reddingsoperaties over het algemeen in het weekend plaatsvinden. En dat je op maandagochtend bang bent dat er weer ergens problemen boven water zijn gekomen. En dat er weer enorm veel geld bij moest. Ja, nou rol ik van de stoel van het lachen natuurlijk. Wouter, je weet toch beter? Het komt uit Amerika, dus komt het ook hier. Want alles uit Amerika komt ook hier. Dat is toch zo? Alles uit Amerika hoop ik niet. Bijna alles. Laten we het een beetje in verhouding zetten. Het aantal bonussen dat in de afgelopen 1,5 jaar is uitgekeerd op Wall Street is even zoveel als de totale ontwikkelingssamenwerking, niet alleen van Nederland, maar wereldwijd aan Afrika. Als er zo'n internationale financiële crisis is, en de omvang is wel duidelijk dat die aanmerkelijk is, dat toch meestal de meest kwetsbare landen daar het meest last van hebben. Deze crisis is veroorzaakt, zegt iedereen, ook Peter Paul de Vries, door hebzucht. Ja. Hebzucht betekent hemd nader dan de rok. Ja. Hemd nader dan de rok betekent, wij gaan meer op onze eigen centjes letten en minder op wat wij geven aan Afrika. Ja. Zo eenvoudig is het. Nou, we zaten er al even over te praten dat we het daar ook nog eigenlijk over wilden hebben. Daar hebben we geen tijd voor. Maar die ene opmerking van die Britse militair die zei van, die oorlog daar is niet te winnen. We zullen moeten onderhandelen met de Taliban. Ja. Hoe weegt u zo'n opmerking? Nou, ik ben het daarmee eens. Dat is ook een standpunt van de Nederlandse regering. Onderhandelen met de Taliban? Nee, er zijn twee elementen. Dat de oorlog niet te winnen is? Dat heb ik de regering nog niet horen zeggen. Jawel, dat heeft collega Verhagen gezegd van Middelkoop. Er is geen militaire oplossing voor de strijd in Afghanistan. Begin dan eens met een soort staakt het vuren. Ja, maar sorry. Onderhandelen betekent niet dat je achterover moet gaan zitten. Je kunt op zijn minst zeggen, als we gaan onderhandelen, gaan we even niet schieten op elkaar. Op het moment. Kennen die jonge jongens jou eigenlijk nog? Want je bent alweer een tijdje weg geweest, Harry. Opgegroeid met de regenjas. Ja. Dus die jongens vinden dat geweldig. Hé, daar komt de regenjas aan. En nu komt hij weer terug. Je kan maar één ding in het leven. Het is met een regenjas achter voetballers aan. Nee, jij kan toch ook alleen met dit? Ja, ik kan gewoon zitten. Nee. Het is spielertje in het leven, Jeroen. Waarom ben je eigenlijk zo lang uit geweest? Nou, ik ben ziek geweest. Wat was dat precies? Ik had een goedaardige tumor in het midden van mijn hoofd. En dat was heel ernstig. Zo ernstig dat je het lang duurde? Nou, dat ik gewoon niet meer kon werken. Ik was gewoon niks meer waard. Maar toen was je weg van het televisietoneel, zou ik maar zeggen. Ja, dan is het afgelopen, ja. Maar En dat had niet moeten gebeuren gewoon. Maar is het niet gewoon één belletje en de deur gaat weer open? Nee. In Amerika word je pas serieus genomen als je boven de 50 raakt. Is dat zo? Ja, zeker. Er zijn heel veel mensen op televisie boven de 50. En hier in Nederland, als je boven de 50 raakt, dan is het... Ja, jullie nog niet, jullie hebben mazzel. Jij hebt geluk, Paul. Ja. Door het oog van een haal. Ik zou het gevoel hebben dat ik belachelijk word gemaakt. Nee. Als je mij op de koe zet. Ja, maar dat is... Bert, zou jij graag op de koe zetten? Nee, dankjewel. Of op een hele magere koe om de ontwikkelingssamenwerking te benadrukken? Nee, maar dit hoogtepunt. Koeman op een koe. Ja, daar kom je niet meer overheen. Nee? Toch denk ik altijd, er zit een element van acteren in jouw interviews. Je doet alsof je dommer bent dan je bent. En je maakt grappen die je van tevoren bedacht hebt, maar die doe je zo leuk dat het net lijkt alsof ze onmiddellijk ter plekke bedacht zijn. Zeker. Mijn veronderstelling klopt. Dat is helemaal juist. Kijk, het is natuurlijk ontzettend moeilijk om zo'n persoonlijk en heftig onderwerp, omdat, het is nu 7 jaar geleden, om er toch zo snel al literatuur van te maken. Dus tijdens het verwerken van het verdriet dat u had om het overlijden van uw dochter, daar heeft u een boek over geschreven. Tijdens het schrijven heeft u ook piano gespeeld. Ja, nou het was een project. Het was een project. Ik wilde heel graag een
boek schrijven waarin mijn dochter voor het voetlicht kwam. En niet een boek over mijn eigen verdriet of over die ellende, maar laten zien hoe het leven van zo'n meisje eruit zag. Welk beeld van uw dochter wil u oproepen? Ja, dat levendige, zo'n meisje die zin heeft in het leven en die naast alle moeilijkheden en problemen die ze ervaart, toch verschrikkelijk nieuwsgierig is naar dingen. Geniet van vriendschappen. En eigenlijk zoals ze was. Ja, dat zal iedere ouder zeggen natuurlijk. Ja. Het is niet uw laatste boek. Ik heb geen idee. Maar het zou dus ook kunnen. Het is tot nu toe het laatste. Ja.